Hoe bedoel je wat gaan nou? Want de twee mensen vermoorden deze verwacht ik niet alleen. Lenzie, wat gebeurde dit gebeuren en dat gaan aan te graf doen. Hoe verwacht je ons met dat graf te vat? Want de mensen vermoorden, dat is wat ons gedoen heeft. Lenzie, moet niet zo hard praten, die mensen gaan horen. Niet. Op die oude einde gaan die mensen moet maar uitvinden dat onze daar twee mensen vermoorden. Dus je nou aan gaan. Dus die anderen gaan die mensen uitvinden. Nee, Lenzie. Ik versta niet. Om hier aan het denken, om hier gaan het. Kijk, Lenzie, al wat ik vroeg is even hier gaan het proberen hard om. En voor mij ook niet. Het is like, het is zwaar voor mij, maar ik kan het zwaar om dit mensen doodgemaakt wat. Het is leven die. Bas, kijk, dit is oproep, maak Bas. Kijk, je maakt een oproep met veel. Lenzie? Maar je waarom moest ik zeggen, ik ga niet geld vanmorgen. Nee, ik denk dat we nou wel komen halen, ik ga je laat. Nee, je waarom moest ik gaan zwaar, dat ga je dan maken. Nou, waarom ik naar die eiland wil, ik kan echt niet wacht. Nee, je wacht het niet. Ik kan hier, je hebt de understanding. Ik zie je wel een van mijn zaken. Nee, je gaat niet. Yang penting di hanya itu situasi yang luar. Ni aja warga, bukan jadi kalau kemar dah lagi kita jauh khil khalim. Itu sekarang di khil khalim. Ni mana ni? Awak bila anda mengen anda mesti tak yang Ismail, baik ni kok. Ismail. Boy. Awak cuba anda mengen ni kak, anda kak. Ismail, as ek die wereld te bezig is, as jy jou nie kry om bodyguard is, sy sê jy, ek sê jou maar net, sou jou uit, ek weet nie van wat sy nog by. Lenzie. Ik sta therapie in gebied. Ik help haar om te herstellen van zijn bezig verslaafd aan te worden. Ik kan het niet zo bezig. Ze is verslaafd aan dobbel. Dat is wat ik het hier mag zien vandaag. Kom nanti sa bana, atin gaan praten over die kak. Oké. Lenzie! Lenzie, may bati bisa. Hoe bedoel je met wat het nou? Lenzie, vergeet may bati bisa. Ito, kalau kita orang yang bati sa bisa, hindi maka. Lenzie, ini tangkap may talis. Mumunit sa asma ako, Lenzie. May bati bisa. Hindi siya tira pa si